pak. Wat is het hier leeg? Ja, ik vind het verschrikkelijk. Ik vind het heel erg. Maar ik ken even net alles. Waarom is dat? Het maakt eerst op Simons voordat het weer mooi wordt. Wij hebben de zaak verkocht. Poëzie heeft de zaak gewoon om en wij zijn nu ontleeg verkeerd. Maar wij maken vreten midden om in te worden is gebeurd. Ja, dan houden we er helemaal mee op. Dan houden we er helemaal mee op. Nou, Ja. hoeveel hier? Nou, in mei wordt dat 28 hier. Dat mag toch wel wat zeer man, of niet? Dat het ik. Maar we hebben er ook wel zin in, hè. Time to say goodbye. Paesi che non ho mai veduto e vissuto con te. Adesso sì li vivrò con te. Wat zullen jou nou dadelijk doen dan? Ik heb zoveel dingen. Ik heb Fietsen. Fietsen. En fietsen? Ja, we gaan fietsen. Ja, is dat het eerste wat je moet doen, Sil? Nou ja, ik heb mijn sloep. En ik heb een bootje varen en met visken. Wij zetten alles op de gouden plank. Hè. Dit is de gouden plank. Dat is de plank die dat je rug vast in, dat is de meest verkochte plank. Dus wij zetten nu alles van onderen, wat er nog stiet, alles op een gouden plank. En dat hopen we nog te verkeerd in. Kun je nog wel wat vinden? Nou, het is moeilijk, hè? Het spul is haast op, maar ja. Je moet dan maar even stiepje om dan maar even te hellen. Ja, Nou? maar er even leeg, of nee? Ja, daarom. Dus dan help je ze maar even. Je viel hier nog zuur onwennig is deze winkel. Ja? Ja, Dat het zo leeg is? Het is als je keel en zo leeg, nou. Maar fijn, er komt weer naar orde. Ben jij zo bang voor die klieren? Ja, dat is een mooie aanke, hè? Wat gaat je van hier gebeuren? We spelen hier een toneelstukje van familie Costa. Nee, familie Postma en de Costa. Wij zijn familie Postma. Postma, ja. Wij zijn de familie Zuurbier. Ja. En Pedro, eigenaar Hotelos. Ik ben Maria, ik doe fire. En ik ben toerist, elke dag te vinden op het strand. En ter ere van dat we vieren wanneer hier bestellen. En daar hou ik een gigantisch feest van. Dus helemaal niet zenuwachtig. Valt ooit wel wat mij. En dit is de generale? Dit is de generale, ja. Dit is de generale. Dit is de generale. Dus mijn foutje gebeuren. Dan maak je zonder boekje. En dan maak je zonder boekje. En vreed dan is ja, dan mag het gebeuren. Maar het mag te mooi. Al je humor. Dat zal even. Toi. Break a leg. Gaat ook gewoon die pils in de schieterij om mij, nou? En op nou net een pilsje krijgen om borrel. Nou, dan ik maar. We hadden de toneelvereniging oprichten. En dus we hebben verschillende stukken spelen. We weten net meer hoeveel, maar dat is zo'n protte. En we spelen nu allebei de net met mij. Ik ben istekster, want vanwege de leeftijd kunnen we het net zo goed met het horen. Oh, ik ben Nederlands, signora. Je zoon hebben steld. Dan wil ik jou net al leiden, maar hoe gaat het? Best. Had ze de tekst wat in de hollen? Dit jaar het. Ja. Had ze de tekst wat goed in de hollen? Ja, prima. Zeg maar wel even bij de les blijven, hè? Buenas noches. Oh, dat wil zin van Wolteres, maar...
Hoe gaat het dan, Nota? Ja, nou, het gaat best. Of me niks aan. Nee, ze moeten nog even in het speling komen, want merk al wat spanning is aan. Maar ze moeten gewoon lekker tjergen, dat komt wel, ja. Zwaar je nog maar als dat ding omgedraaid krijgt en dat hem in je gezicht blaast. Maar dit de grote finale worden, hoe gaat het op Nota? Oh, hoe dacht ik? Nee, maar ja, wat met. Was joh, wat er gebeurt, ik weet het echt. Jim had ik hier 50 jaar ervaring, dat Jim kan het wat in de gaten houden. Ja, dat kan je wel harder tellen. Ja hoor. Ja, maar de speelster die ben er wel klaar voor, ja. Dus ik moet wel insteken, maar dat valt best mee. Nee, het net volle drinken. Voor oren terroristen. Haast het volle maken smaak. Het is nou Scott, we kunnen over even wat loerder praten, maar het is hier knap. Ja, het is hier benauwd, hè? Lekker met af. Ja, normaal is Lekker dat warm. de hele meter, maar ga ik nou een beetje breder maken. Want we hebben meer ruimte hier, dus voor de kou is om, maar gelukkig wel, want we zien er even het weekend. Hè? Nou zitten er al wat mensen in de cel, hoe wordt er reageerd? Nou, die slaan aardig gewoon, hè? Volgens mij werd het wel haken. Ja, we wel lachen, ja. Ik ben wel blij dan. Stel je voor dat het om weer, dat is niks zijn, nou, dat is voor u ook heel moeilijk. Hè? Dit is een goede start wat dat om gaat. Een heel goede start, ja. Goeie generale, dat nota, hè? Dat Ik heb les nota. van jou, ja. Ik heb wel les van die Ja, hek. ja, van die hek. Ja, nou, ik snap Ik vind het een beetje ontspannend, Pedro.